We verwachten dat het gebouw met een week helemaal plat ligt en dat ook de materialen afgevoerd zijn. Dus deze week staat in het teken van de sloop en dan kan volgende week de voorbereidingen voor de bouw beginnen. In maart joeg de gemeente Achtkarspelen akkoord voor de bouw van een nieuwe sportzaal voor het Singelon VO in Serusterveen. En daarom wordt de oude zaal nou sloopt. De directeur is blijd, want de zaal weer net meer van deze tijd. De oude sporthal die stond al sinds de jaren 60 nog van de vorige eeuw stond hij er en die was echt veel te gedateerd. Qua energie, hij was erg lek, de kozijnen waren heel slecht, maar de akoestiek was ook heel erg slecht. Dus dat was voor de collega's, met praten was het niet goed. En we krijgen nou een zaal die helemaal is toegespitst aan wat de tijd van nu eigenlijk voor een lesbewegingsonderwijs vraagt. Dus helemaal terug in de tijd. Ja, want hoe komt de nieuwe sportzaal er ongeveer uit te zien? Uiteindelijk is een sporthal of een sportzaal natuurlijk gewoon een blokkendoos. Hij wordt iets hoger. We zaten voorheen met de problemen dat bij volleybal al snel de ballen tegen de ringen zaten. Dus er komt iets meer hoogte in. Maar er komt ook een hele mooie interactieve wand in. Waarbij met computer, licht en geluid kinderen ook bij bewegingsonderwijs kunnen bewegen. De Squalle had nou dus tijdelijk geen sportzaal meer. Maar waar moeten de band nou dan aan sporten? Ja, dat was even de zoektocht. Gelukkig is het weer nu heel erg goed, dus we kunnen naar buiten toe. We hebben wat meer ruimte ook in de Serventohal, dus daar kunnen de kinderen ook nog nu wat sporten. Ja, en uiteindelijk moet ze nu en dan ook een lesje bewegingsonderwijs nu geskipt worden. Maar dat is voor het grotere doel. Vanaf februari hebben we een hele mooie zaal voor ze staan.